De bekendste schrijver van Curaçao, Frank Martínez Arjón, overleed in 2015. Onlangs gaf zijn vrouw Trudy toestemming om zijn omvangrijke archief te ontsluiten en beschikbaar te stellen aan het publiek. Correspondent Dick Draaier bezocht dat archief samen met de biograaf van de schrijver. Amor de mujer decente. Wat een blote tete tete. Pa intriga, pa no queda. Hoe zou jij het lezen? Want je hebt tete, maar dit is tete. Tete betekent treuzel. Dat is een studiante in borst. Ja, maar tete is... Borst. Borst. Dus treuzelen met de borst. Nee. Nee, hier betekent het treuzelen. Compliment in veel woorden die verschillende betekenissen hebben voor de manier waarop je het uitspreekt. Tete is borst. Want tete is... Je treuzelt, wat een poco poco. Pas sobra mi no por perdebo completo, si mi no timbo completo. Dus als ik je niet helemaal heb, kan ik je ook niet volledig verliezen. We zijn nu al 2 uur aan het praten over een papiertje dat niet eens groter is dan een A4'tje. De stemmen die je hoort zijn van de vrijwilligers die vandaag het archief van Frank Martínez Arjón ontsluiten. Ik ben vandaag de gast van Trudy, de weduwe van Frank, en de Nederlandse auteur Mieneke de Vries, de biografe van de schrijver. Dit was het oude kantoor van Frank. Nee. Hier zat Frank niet te werken, toch, Trudy? Nee. En die kasten, die waren ergens anders of zijn die nu hier neergezet? Alles stond hier, alles stond. Dus dit is het echte archief. Mieneke mocht van Trudy al eerder struinen door de metershoge papieren stapels, de mappen, de ordners en alle dozen die in het archief liggen. Nou, daar heb je 900 pagina's geschreven als biograaf van Frank Martínez Arjón en dan vind je dit. Ja, nou ja, dit is een enorm omvangrijk archief dat Frank heeft achtergelaten. En bij die 900 pagina's komen nog wel wat pagina's bij, denk ik, van wat ik nu allemaal gevonden heb hier. Wat heb je gevonden? Ik ben bij doos 1 links in de hoek begonnen en beschreven wat erin zit en... Ja, naast alle muizenkeutels en de kakkerlakken die er uit de dozen vallen, vallen er prachtige materialen natuurlijk uit. Kan je iets laten zien? De grootste verrassing was natuurlijk dat wij het manuscript en de typoscripten van Dubbelspel tegenkwamen. De Koninklijke Bibliotheek heeft gezocht, die had ze niet. Het Literatuurmuseum heeft gezocht, die had ze niet. Bezig Want daar bij... was je al mee bezig. Ja. En dat was natuurlijk bijzonder dat dat er niet was. En de bezige bij had het ook niet. En Trudy wist eigenlijk ook niet dat het hier was. En al heel snel nadat ik hier bezig was, vond ik mappen vol met typoscripten. En dus van Dubbelspel. Zijn meest gelezen roman van de Nederlandstalige Curaçaose literatuur. Die vele typo en manuscripten moeten ook voor zijn vrouw Trudy een verrassing zijn geweest. Ik heb er 2 getikt, dus ik weet dat er meerdere waren. U moest voor hem tikken? Nou, ik ben secretaresse geweest voordat ik dus studeerde, een jaar lang in Suriname. Dus wat ik gezien heb, wat hij aan Dubbelspel gedaan heeft, heeft hij getikt. Toen ik naar de uitgever moest, heb ik het getikt. Dus dat die versie. Toen is hij naar Nederland gegaan, heeft hij daar wat bijgevoegd. En daarna is hij dus aangenomen door de bezigheid en die zijn gaan schrappen. Dus dat moest ook weer getikt worden. Maar heeft u er zelf ook dingetjes bij getikt? Nee, dat durf ik niet. Zou die dat gemerkt hebben? Ja, dat doe ik toch niet. Het type van manuscripten werd ook bij Frank uiteindelijk vervangen door de computer. Dus daar moet ook nog van alles op staan. En kan je daar ook bij? Nee, nou ja, volgens Trudy is dus alles gecrashed. Ja, wat daar nog van over is, dat weet ik niet. Ik heb me nu eerst op dit papieren archief gestort, omdat de staat waarin het zich bevindt, is redelijk dramatisch. Kakkerlakken, schimmel, termieten, de zilvervisjes. Nee. Waar gaat het naartoe? Het gaat naar de Monge Maduro Bibliotheek. Het is een lokaal museum hier op Curaçao. Ja, alles in overleg uiteraard met Trudy. Ja. Maar zij heeft wel aangegeven meteen al dat ze alles op het eiland wil houden. Ja, het archief van schrijver Frank Martínez Arjón. Althans, wat daar nog van over is, blijft behouden voor Curaçao. Een bijdrage was dat van Dick Draaier.